Nahan, dominee. Ay, goedenavond, jong dame. Marina, wacht doen we vertellen met die. Hij zei, kom je die ke... Sorry, die waren niet. Gooi we doen met te drinken. Zullen we gaan in een ogenblik hier zo wees? So kom maak iets om te drinken. Nee, ik zou met een dankje, man. Wie doen is batas na die tijd? Ja. Die dingetjes gebeuren, maar... Zeg maar net op die kerk zijn perceel. Net zo. Ai, toch. Hé, baie, dank je, jong dame. Plezier, dominee. Zal allemaal meer op van aan Sylvia Alias. Je zal haar gemeenschap aankondigen hoor als je aankomt. Dus ik is nou weer. Goeienaand, nie aan. Hallo Sylvia. Alle wereld, zuster Sylvia. Baie geluk. Ach, dankie, dominee. Dat is hoe we zo in die stilte in die huwelijk treden. Ja, ik wil nog niet liegen. Maar ons allemaal was een beetje onkant gevangen. Maar is toch zo blijven hier. Dankie, dominee. Hij is recht, Sylvia, dominee is 100% recht. Ons is bitter bij je blijven, jong. Onze harten jubelen voor jou. Ons was onkant gevangen. Die heer, ik was sterk onkant gevangen, jong. Ik persoonlijk, Sylvia, je hebt nooit gedacht dat je ooit van je leven een maandag... Waar is je man? Wow, je gaat nou kom bij trouw langs bij mijn toilet toe. Onze baby, zij is recht gemaakt van die gelegenheid. Nee, dan zit het recht zo. Nou ja. Ja, nee, voor die gelegenheid. Goeienaand en die prachtige, lieflijke aand. Bro, koersie. Lieve vader. Zuster Six, Toemza, gaat het goed? Wat maakt jij aan mij? Hij is crimineel. Sorry, waar eerst? Moet ik het niet? Man, shut up, Jay. Ik praat nou hier zo. Jay is glad is genooi. Hier naartoe niet. Die is een no-crime zone. Als jij in zijn boos moet tronk te wissen, die is een private party van Sylvia en haar man. Sorry, waar Jay, wacht, Jay, ik praat nou. Is er genoeg kost voor ongeluide gasten of voor criminelen niet? Nou, waar jou dan? Hij is een ongeluide gast of een crimineel. Zodat lieve jong, hè? Mijn man. Excuus? Wat? Dominee en Sari laat mij toe om mij via enkele voor te stellen. Sylvia Karelsen, pas getrouwde vrouw van Kwessie Karelsen. Alle wereld. Mijn man. Hey! Sari? Zuster Sari? Joby? Hallo jongens, zoals hier van de Karoo. Dank je dat jullie hier de video gekeken. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.